Ik ben Els Vaas. Ik ben raadslid namens Nederweert Anders in de gemeenteraad van Nederweert. Dit filmpje wordt hier in de ruilwinkel in Bisschop van Nederweert opgenomen, omdat dit een plek is waar ik mij volledig thuis voel. Ik ben vanaf het begin betrokken geweest bij zeg maar, de oprichting van deze ruilwinkel. En ik ontmoet daar heel veel mensen, heb daar heel veel fijne gesprekken. En ik vind het doel van de ruilwinkel armoedebestrijding, verbinden, duurzaamheid, dat past naadloos bij mij. Om het een beetje politiek te vertalen, het past helemaal binnen het sociaal domein. Nou, ik ben altijd behoorlijk maatschappelijk betrokken geweest. In Nederweert-Eind, waar ik vandaan kom, was ik eigenlijk bij alles wat daar te doen was, maatschappelijk gezien, daar was ik wel bij. Dat zette zich voort in Nederweert en ik heb eigenlijk van alles en nog wat gedaan. En bij politiek komt alles natuurlijk samen. Politiek gaat overal over. Nou, ik was al best lang erg op de achtergrond wel betrokken bij de politiek. Ik heb ooit, alweer lang geleden, in een toen nog raadscommissie gezeten. En toen toen een groepje Nederweertenaren bij niet de vorige verkiezingen, maar die daarvoor het plan opvatten om een nieuwe lokale Nederweerter partij op te richten, ben ik daar eigenlijk vanaf het begin heel enthousiast door geworden en heb ik mij ook op een verkiesbare plaats gesteld. Nou ja, je hebt het, je doet je werk niet voor jezelf, niet voor je partij, zo sta ik er absoluut niet in. Maar je doet het natuurlijk wel voor de gemeenschap van Nederweert, voor een groot Nederweert. Soms worden we als partij gevraagd, of soms ook, ik heb ook wel eens meegemaakt dat ik als persoon, maar dan wel vanuit de politiek benaderd ben. En dan gaan we daarover in gesprek. Soms nemen we zelf het initiatief, maar ja, ik zelf vind het gewoon het allerleukste om door allerlei functies die ik bekleed of waar ik lid van ben, door op die manier met mensen in contact te komen en gewoon van onderop te horen wat er speelt en wat er misschien nog beter kan in Nederweert. Je maakt ook kennis met zo'n beetje alles. Het is zo breed, het hele gebeuren, het scala van onderwerpen dat inderdaad ter sprake komt. Heel veel dingen had ik van tevoren helemaal niet zoveel kennis van, geen benul van, dat daar ook beslissingen over werden genomen. Maar het is heel divers, heel erg breed en nogmaals, je kunt van alles van dingen vinden en je kunt, zoals veel mensen tegenwoordig, hun meningen spuien op allerlei gremia. Maar uiteindelijk, de beslissingen worden daar wel genomen. En die neem je niet vanuit jezelf. Daar moet je door worden gevoed, want je doet het voor de anderen. Nou ja, ik denk dat je in ieder geval communicatief moet zijn, een brede interesse moet hebben. Je moet er ook tegen kunnen dat dingen niet snel gaan. Daar heb ik best ook aan moeten wennen, moet ik eerlijk zeggen. Dus het gaat allemaal soms best stroperig. En daar kun je als raadslid ook niet al te veel, is mijn ervaring, aan veranderen. Je moet midden in de samenleving proberen te staan. En je moet ook dingen willen weten over zaken die niet in eerste instantie tot jouw interessesfeer behoren. Nou, toen een heleboel jaar geleden het idee ontstond voor een ruilwinkel in Nederweert, ben ik daar eigenlijk van meet af aan, vanaf het allereerste begin bij betrokken geraakt. En uiteindelijk ben ik dus ook een van de coördinatoren van deze ruilwinkel geworden. Daar ben ik heel trots op. Ik ben sowieso heel trots op deze ruilwinkel. Verder ben ik sinds kort betrokken als vrijwilliger bij de tijdelijke gemeentelijke asielzoekersopvang als taalvrijwilliger. Er werden vrijwilligers gevraagd. Ik denk, nou, ik ga naar de avond toe en ik zie wel wat het gaat worden.
En ja, dan voel ik me toch meteen... Ik ben een mens die van taal houdt. Altijd heb ik dat gehad. Ik denk, dit moet ik gaan doen. Ik heb nu een paar lessen gegeven en ik krijg er ontzettend veel positieve energie van.